Hallo iedereen en fijn dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering Let's Play van Super Mario 3D World. En ja, we zijn inmiddels aangelopen bij part 8. En in deze part gaan we, voor deze part, we zitten daarvoor nog even genoeg dat we dood gaan we afgehaald. Want ja, de vorige was een zwart. Ik heb een Mario, die zo nodig lang misschien als kat. En ja, die moet je niet gewoon wacht kijken om te snappen. Ondertussen ben ik achtergekomen dat deze cactus op en neer gaan. Kijk je niet snap. Hier zo weer het aangelegd op het thema. En hier zo zit het. Nou, is het. Nou, we gaan nog wat dit nou doen. Het is heel vervelend. Dat komt van me aan. Want ja, is iets vanzelf. Doorgang naar dubbele kersen. Nou, wat doen die dubbele kersen zou je denken? Nou, dit. Denk je misschien van, hé, dat is leuk. Maar het probleem is, je tegenhanger, zeg maar je kopie, die is gelijk dood als die aangeraakt wordt door iets op pijn. Dus die verliest dan geen power of zo. Maar die is gewoon dood. Dus dat is erg vervelend. Hier is dwars, dus ja, dus. Ieder personage zegt trouwens ook wat anders. Als ze dubbel zijn gemaakt, zeg maar. Toad zegt het quarter pie. Ja, hoor je het quarter pie. En hier zit een goede ster. Dus dat is toch wel niet waard. Ook zo dat je geen enkel mannetje verliest. Dat is geen probleem. En je moet ze ook allemaal bewaren tot een eind level. Nee. Nou, probeer het langs te komen. Als je één iemand van die troep pijn doet, dan worden ze allemaal vreselijk boos. En ja. En nu is ook nog wat. Zo moeten we hier zo. Ja, goed. En tenminste wel veel vierkracht op deze manier. Nou, probeer gewoon rustig langs de mannetjes te komen. Heel rustig. Staan. Oh, volgens mij heb je. Ah, man. Nou gaat die omlaag. Ik ga omlaag. Nou, dan gaan we weer verder. Nog even geen power nodig. Oké, dood. Dat is fijn. Ik ga nog even de power gaan halen. Op zich wel fijn, alleen soms word je echt gewoon helemaal tegengewerkt door bepaalde dingen. Nou, het ook wel. Ah nee, volgens mij moet daarboven nog iets. Er waren alleen maar puntjes. Ja, er waren alleen maar puntjes. Nou, in elk geval, hier heb je dus 4 mannetjes voor nodig. Wacht. Gaan we gewoon met z'n 5, hè? Hier zo heb je dus 4 mannetjes voor nodig om hierop te staan. Dus dit level kan je ook niet echt rushen als je deze sterren niet krijgt. Maar je moet echt een hele hoop dubbele kersen pakken zo. En dat is ja, heel vervelend. Nou, eventjes ook de goede vlag halen. Jee. Je krijgt ook extra punten als je meer dubbele kersenmannetjes tot een vlag weet te brengen. Nu ben je gewoon weer alleen. Een dubbele kers is een power-up die je niet buiten de levels houdt. Maar daar was even een beetje lek volgens mij. Maar in elk geval, ja, we gaan verder naar het volgende level. En het volgende level is de baas. Ja, ik heb er zin in. Ik weet niet wat jullie ervan vinden, maar ik heb er wel zin in. Er zijn 10 minuten om deze baas te verslaan. Als ik uitga van 15 minuten Let's Play aflevering, dan
Bowser's bullet bill weer gaan. Leuke muziek in elk geval. Nou, hier moet je dus uitkijken. En hier moet je niet gaan sprinten, want als je sprint gooi je zo'n vuurbal. Dat is echt heel vervelend. Dan ga ik hem wel een beetje plagen. Oh, plaag. Hier heb je tenminste geen... Nou, maar in elk geval, dit is een redelijk lastig level. Ook voor de laatste groene ster heb je iets speciaals nodig. Als er een paar zijn, dan kan je ze wel makkelijk uitschakelen op zich. Maar als er meer loops zijn... Oh, dit is een fijn ding. Nee, dit heb je dus ook nodig voor de laatste ster. Hoppatee, bloemetje. Oh, hier zijn er nog 2. In elk geval, ik moet zorgen dat ik niet geraakt word. En ik hoop dat die groene ster erbij kan krijgen. Jee. Als je gaat sprinten, dan laat je een superkrachtig schot op trouwens. Wat ik nu heb. Als ik er nu schiet. Nou, het gaat goed. Maar ik moet het ding helemaal tot aan het einde bewaren. Even aan de hand gelopen. Ik had hem geraakt door een kanonschoen tegenaan te schieten. Yes, gelukt. Het is echt lastig. Ik heb er ook wel aan gedaan. Begin om te halen. Oeh, kapot. Nou, en nu gaan we naar de baas toe. Kunnen we het ding meenemen? Jee. Zwijn. Ik ga eens een beetje rondjes rennen, zodat ik krachtig schot kan opblazen. Het is meneer die nogal graag zijn vuisten gebruikt. Dat is mooi goed. Snel moet je opspringen. Ah, maar gelukkig heb ik mijn fireflow. Nou. Auw. Hij is onzichtbaar. Dat is een vals spelen. De vuurballen gooien om te zien. Ah, die is net. Zo, de vuurballen verlichten namelijk dingen die onzichtbaar zijn. En ik stap gelijk op zijn hoofd. Deze was wel makkelijk als mij gemaakt. Ah, sorry, daar werd de koptelefoon van hoofd afgetrokken. Maar ja, nou, we hebben de baas verslagen. Dat is niet al te lastig. En ja, we gaan nu verder. Ik pak een blokje van een seconde erbij. En we gaan het veetje bevrijden. Waarschijnlijk. Nou, het was een leuk kasteel. Volgens mij was het een kasteel. Leuke treinbaan. En waar eigenlijk weer tanks. En dan moet ik gewoon even zorgen dat ik de goede vlag haal. Yes, net. Zo'n grote vlag bij zo'n post. Daarvoor voltooid. Met de gele vee. En dat is meneer Boxer. Nou, hier zie ik overal dingen staan, plaatjes. Interessant. Ah, als een kasteel klaar is, zie je ook het voertuig beneden, zeg maar, ja, de vijand. De vijand was nu een Gunnebill tank. Gunnebill begin. Maar nu gaan we dus ja, iets ontgaan in de wereld. Maar wat zouden we dan doen? Daar kan je dan een korte part van maken. Ik weet niet of ik daar wel zo zin in heb. We kunnen ook... Eens kijken.
Ja, nou is het dus de bedoeling uiteindelijk iets verrassingshuis gaan doen. En doen we een part dit huisje. En dat is dan nog een kleiner huisje. Zo. De volgende part komt er wel wat korter. Maar ja, ik heb nu gewoon geen zin om. Nou, vleugelvijanden in het verrassingshuisje. Huisje, je had het al uitdoen. Nou, hier zo is het. Nou, dat vertelt uiteindelijk ook nog verrassingshuisjes. In elke kamer is een sterrenvriend, dus doe je best wel eens aan. Veel succes, ook te vaart. De tips die ik staan. Wat eigenlijk een beetje de bedoeling is dat je zo snel mogelijk ook bij dus vast, ster. Nou, kun je hier zo winnen. Dus met 10 seconden verder. Totdat je de ster op die pakt, gaat hij niet stop time niet. Nou, ik heb hem gepakt. Dan zet er al mijn stuk pakken. Nou, hier is het. Weinig gemist. Deze zijn de laatste Mayo-modus. En die was nou, dat was ook een kort level. Altijd een korte part. Dus ik wil vreemd uit 3 levels. En dan wordt het ook een part meestal zo 2 levels. Maar goed. Het is goed gegaan. Ik heb niet gevoeld. Volgens mij is het nog geen enkele keer doodgegaan. Wat op zich wel een flinke prestatie is. En volgende part. Een heel klein leveltje. En dan moeten we goed maar zo dat we lang genoeg van het eerste level proberen. Waarschijnlijk wel het goed. Nou, ik ga hier even stil. Ga ik wonen. En goed wonen. En dan laten we weer even achter. Proberen te gaan met een ander personage. Ja. Nou. Dit is dus doodskasteel.